Daar kom je voor goede spelers. Gezellig, sfeer. Dat is alles. Oké, ik ga als rechtaardige Limburger proberen iets Fries te zeggen. De butte bereiden in green en cheese, wie dat niet zussen kent, is geen opruchte Fries. De groeten uit Brunsum. Hallo. Zeg je, deze mevrouw is op zoek naar een vriend. Dat komt op internet volgende week. Eindelijk, dan moet je een beetje... We gaan een beetje netjes staan, hè? Nee, loop al, je hebt nog 24 seconden. Echt waar? Ja, doe even een aanzoek. In het Fries. Goed man. Nou, ik ben van evenementenbureau. Van de Tolen en Co. Ze is 34 jaar. Nee, dat kan niet uit. 33. 34. 33? Je wordt 34 toch? Ja, volgend jaar. Ja, zie. Doe even. Nou, doei. Ik zou respect voor mijn bek wel op de lange band. Kom aan, ik doe vandaag een halve maar.